Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zien Highlight International, Jarden Goldstein Uitvaartzorg, We Helpen, Van der Biezen Travel en Tetru Carnavals- en Feestartikelen. Oethorst komen vandaag. Sam, En Jeroen. En wat zing je vandaag? we gaan het weer beleven. En wat gaan we weer beleven vanavond? Het vastenavondsleven. Wie viert hier vastelovend? Vierste horsen springen. Zegt het met een hele grote glimlach. Maar je hebt heel lang bijeen op zwal gezeten. En toen was je goed het ook verloren. Maar wie zit je weer bijeen gekomen? Ja, Sam en ik. Ja, we kosten elkaar heel erg groot van het school is. En toen vroeg Sam of ik elkaar, dan zeiden gewoon samen carnavalsliedjes te zingen. En toen zeiden we allebei tegelijk ja. Dat zijn echte vastelovensvierders. Die vragen niet, wil ze verkering met mij? Nee, die zeggen gewoon, wil ze met mij een vastelovensliedje zingen? En dan staan we samen op het TVK. Je doet nu voor de tweede keer met. En je staat nu ook voor de tweede keer in de finale. Wie gaaf is dat? Kijk, gaaf. Had je dat verwacht? Nee, nooit gedacht, nee. Dus het is al heel relaxed bij. Is dat dadelijk ook nog zo? Nee, ik denk het niet. Heb je tegen ook al last van kriebeltjes of valt het met? Ja, vanmorgen toen ik op bed kwam al. Heb ze wel goed geslapen? Ja, op zich. Met een beetje trillend stemmetje zit het ja. Maar we gaan het weer beleven, hè. Ik ga nog heel erg veel succes wensen. En wie weet, gaat het de gelukkige denker. Ja, ik denk het wel en we hopen het natuurlijk. En we hopen het, maar er zijn al heel erg veel anderen gooien. Maar de hoop is er wel.
Neben mij staat Seija Moore, ook uit Venray, een van de 3 finalisten. En ze staat voor de 3e keer, of ze deed voor de 3e keer met, en ze staat voor de 3e keer in de finale. Hoe voelt dat? Ja, het voelt super. Het is hartstikke leuk. En ja, dit jaar gaan we proberen om die eerste plek te pakken. Ja, je was de vorige keer best wel dichtbij, hè? Ja, dat was niet de vorige keer. Oh, dat was het keer daarvoor. Ja, precies. De eerste keer dat ik meedeed werd ik tweede. En ja, nu proberen voor die eerste plek. Ja. De mensen thuis denken nu, huh? Ze zingt mee in een vastelovensliedje en ze spreekt Nederlands. Ja, als je dat voor mij opschrijft in het plat, dan kan ik het gewoon heel makkelijk zingen. En ik ken ook wel wat woorden natuurlijk, want mijn vader en moeder spreken gewoon allebei plat tegen mij. Maar zelf kan ik het niet zo verzinnen, zeg maar. Gewoon zelf zeggen. Maar vind je dat dan niet ontzettend lastig om te doen? Nee, ik vind het eigenlijk niet lastig. Ja, ik ben het zo altijd al aan het doen en het gaat prima. Ja, je doet voor de 3e keer mee, je staat voor de 3e keer in de finale, vind ik ook wel heel bijzonder. Maar jouw vader is degene die jouw teksten schrijft. Ja, papa die doet het elk jaar voor mij. Die schrijft en de muziek en de tekst. En zo komen we elke keer toch weer in de finale plek en dat is gewoon superleuk. Dus dag die zien een wonder, met vriendschap is bijzonder. Geen gift meer op moment, meer nog goed talent. Als ik zal moeten kiezen, wil ik het niet verliezen. Geen hart meer op de wien, joh, al zo is de magie.
Ja, het zijn absoluut geen onbekenden voor het TVK, want we kennen ze allemaal. Dwayne Horbach en Femke Valdera. En Femke sting al meerdere malen solo op de bühne, maar vorig jaar was het moment daar dat ze voor de eerste keer als duo samen met Dwayne zong. En wie wordt er dan alweer gekomen? Ja, wij hebben een wildcard gekregen voor het Sofianum College en toen hebben we metgedaan. En ze hebben me best wel goed gevallen, heel veel boekingen gekregen. Dus wij hebben gezegd van nou, we gaan nog een keer door, het was zo leuk. Had je ooit gedacht dat dat voor misschien langer dan eenmalig was? Nee, dat had ik natuurlijk nooit verwacht. Vooral sowieso niet verwacht dat we een wildcard met de show zouden krijgen. Ja, en dat we dan nog langer door zou gaan, was natuurlijk helemaal een verrassing. Maar wel heel leuk. Hey, maar je zit allebei natuurlijk ontzettend ervaren. Leert je ook het van elkaar? Ja, ik leer van haar om meer te lachen en minder depressief te zijn als we niet winnen. En ze leert van mij om af en toe leuker te kijken in de camera. Hoi. Dwayne, depressief. Nee, dat valt reuze met. We hebben nu geleerd, meedoen is belangrijker als winnen, toch? Absoluut. Maar ik voel wel een ondertoontje, of we zitten al in één vast. Ik voel wel een ondertoontje van ik wil de beker het liefste in mijn binnenthuis duwen. Nou, als ze vorig jaar niet bij de top 3 zit, hebben ze wel zo gehad van nu beginnen het te knagen. Dus ik zeg als ze bij de top 3 zitten, zijn we tevreden. Dwayne laat zijn nageltjes zien. Femke, dit was dus een beetje de lievere versie ervan. Dit was meer het gemoedelijke en zegt van ik gun het iedereen wel. Ja, ik vind het lang chic dat we überhaupt in de finale mogen staan. En dat maakt me niet zo heel veel uit. Ik vind het natuurlijk hartstikke chic van de top 3 mogen staan. Maar wat niet is, is niet. Ja, maar ja, misschien wat niet is, kan wel nog komen. Hè? Dat gaan we straks beleven. Maar wie is er met Dwayne te mogen werken? Want Heer leert heel veel van dich. Meer lachen, meer enthousiasme. Wat leert zich van hem? Ja, ik denk gewoon, ik ben het rustiger op het podium. Dus Dwayne maakt me net get actiever en get levendiger. Dus... En dat zullen de lui toe straks beamen. Ik kan niet zeggen dat ze heel rustig is op het podium. Het dak gaat er echt wel af. Op het podium ben ik inderdaad wel aan het knallen, ja. Ja, heb je er een beetje zin in een feestje? Nee jongens, dat doen we er niet voor. Heb je zin in een feestje? Laat me gaan. De straten kleuren rood, geel, groen, verstund in de stapelen gereed. Ja, Limburg is te geloven, het laat werden feest. De lui en de gezelligheid, dat is voor ons echt goud. Dat geen alleen in Limburg, die wil het vertrouwen.
Zing springen, la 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 la. Zing springen, la. Ja, er had in ieder geval al ontzettend goed zijn schoen gepot, want die blinken heel erg goed. Of heeft mam dat gedaan? Nee, dat heb ik gedaan. Hé, want ik dacht, als ik dadelijk op de bühne stond, dan moeten ook de ogen op mij gericht zijn en niet alleen maar op die twee knappe vrouwen die neven mij staan. Ja, dat klopt. Want wij hebben zich metgenomen. June en Lotte. En wie heeft zich die zoiets gekregen om bij dich op de bühne te gaan dansen? Ja, ze vond je carnaval net als mij helemaal geweldig. Dus de optreden vond ze dan ook wel leuk. Dat heeft zich helemaal goed voor elkaar. Hé, maar voor weten nog helemaal niet wie wist ik best. Ik ben Max Hubens. En ik kom uit het prachtige Reubergen Obbig. En mijn liedje van dit jaar heet Zelfschoot. Ja, en dan kreeg ik meteen een beetje compassie met dich. Want wat best ze allemaal zelf zout aan? Ja, bijvoorbeeld als ik naar school fit en het begint te regenen. En ik ben mijn regenpak vergeten. Dan kom ik uiteindelijk weer thuis. Zeg ik ben hartstikke naad geworden. Zeg mam, zelfschoot. Arme jong. En niet dat mam dich dan even naar zwal brengt. Nee, inderdaad. Gewoon even naar de twee mooie dames. Want Geer gaat dus samen dansen achter Max. Wie heb je die danspesjes ingestudeerd? Wij hebben die geleerd of heb je dat zelf gedaan? Ja, we hebben wel hulp gehad van Marlou en van Cindy. Die hebben dus ook altijd geholpen met de dans. Marietjes hebben we ook altijd metgedaan in Obbig. Dus ja, we dachten dat het kind misschien een goede hulp zijn. Goedenavond Limburg. Ik ben Max Hubens en ik wens je veel kijk- en luisterplezier. En voor de volwassenen, onthoud, als je dadelijk zaad zit, dan zit je dat zelf shoot. Van tevoren het bedacht, net soms geeft er ook een schat verkeerd. Gauw aan het licht wordt door het onheil gebracht, dan best de zwaan in de aap gelogeerd. Maar als ze dicht dan zeggen dat het aan zichzelf ligt, met dat vingertje omhoog en de beschuldigende blik. Zonder jas nou het soliede bal en zanger en laagste rood. Zelfshow, zelfshow, zelfshow. Je vindt niet afgesloten met het oude vooral gekloot. Zelfshow, zelfshow, zelfshow. Bekje goed gezocht, vast een kleintje kop. En liedjes spielen hoog, verder vast de groot. Wie kent dat toch, ja hoe is dat nu fout? Zelfshow, zelfshow, zelfshow. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Wie ons gebeurt dat ik er nee, ik ben het niet alleen. Nu zul je heb ik nog geconstateerd. Prins receptie hier bij ons en achteraf gezien. Het pakket geten door dat veel kans verkeerd. Ik hoop toch zo met hem te doen, overal de loon. Het enige wat de van de wou paracetamol. Wie de machte is van knap geweest, het doen een blackout. Zelfshow, zelfshow, zelfshow. Zit er op de bank, verder
de kop was alles als de kat niet oud. Zelf show. Dus wie deze luid onthoudt, om te leren is de mooiste oud. Ja, vastelovend vieren ze samen. En deze groep is daar natuurlijk het absolute voorbeeld van. Van verschillende dorpen zitten ze samen in één groep. Gaan ze even nog voorstellen? Jelena. Eve. Nico. Tessa. Claire. En nu denk ik gelijk, zoveel vrouwen op de bühne samen. Dat is toch één groot kippenhok, hè? Ja, dat is ook wel zo. Bij de repetities en zo is het echt super gezellig, echt super gezellig druk. Dus het is wel echt een kippenhok, ja. Maar is heel gezellig. Maar doen jullie dan ook Ja. wat tijdens de repetitie? Ja, we moeten wel natuurlijk flink oefenen, want ja, we willen wel gewoon goed op de bühne staan. Ik ben wel heel nieuwsgierig, want vorige keer hadden jullie ontzettende leuke dansjes. Hoe zit dat nu, dit jaar? Nog leuker. Nog leukere dansjes. Claire, die bent van de Majorette. Hebben ze daar ook een beetje die invloed op kunnen uitoefenen? Ja, toch wel een beetje. Hebben de dames de moves? Ja, dat hebben ze wel. Maar het liedje van Jes gaat over de openingszin. Wat is nou de exacte, briljantste, mooiste, chicste openingszin die er is? Hey Mup, is die een pap een piraat? Want ik heb mijn schat gevangen, dat vind ik persoonlijk de leukste openingszin. Dat heb ik nog nooit eerder gehoord. Maar wat is dan de allerslechtste openingszin die ze ooit hebben gewerkt? Even denken. Tegen mij zeggen jongens nu dat je slechte openingszin. Wat zeggen ze dan tegen dich? Ja, dat... wat zeggen ze dan tegen mij? Van... ja, meestal app is dat nu, hè. Meestal in de app. Dat is toch niet persoonlijk via de app? Dat vind ik ook. Ik weet wel wie dat komt. Die mensen zijn dan sprakeloos als ze die uitgezien. Dan verdrinken ze er helemaal in, zodat ze helemaal niet meer weten wat ze moeten zeggen. Precies. Goedenavond TBK. We willen samen met ik dansen. Steek de hang vooruit, wiebel ermet, omhoog, zwijen en draaien. Laat me gaan.
Yes! Ja, je komt natuurlijk uit heel veel plekken. Hoeveel fans heb je hier metgebracht? Ik gok. Geen idee. Ik gok geen idee. Wie weet het? Melanie? Stuk of 90? 90. Laat ik dan eens weer, hè? Wacht. Ik ga eens even tussen die vrouwen in staan. Kom hier eens me hier. Zo. Want hier zit heel erg en dan gaat je rammelen en zo. En met die hand zo. En dan gaat je het heel gezellig maken. Ja, toch vrouwen zo. Want weer gewoon even ertussen uit voor de reclame. Maar zijn ook zo weer bij je terug. Tot zometeen. Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zijn Tattoo Expo Maastricht, Euro Indoor Karting en Bowling Zwalmen, AV Point Europe, EBM Security en Carnavalswiertz.